Klasjeneren, een goed gesprek met Limburgse dialectartiesten. Vandaag butereed nog Ton Donders uit Weert. Zijn hart leed vooral bij de toneelwereld en het sussen in de buts van Donders truc. Veel aandacht besteedt de Weerteneer aan het karakter van zijn types in de buurt. Ik hoorde niet van voor direct op de man te spelen in die buurt. Ik vind dat figuur moet storen. En dat figuur heet, dat is zijn eigen humor. Als er wat zit, dan is het over zijn eigen en dan is het ook nog loon omdat hij dat gedaan heeft. Ja. Kijk, dat is de humor dat ik van hoor. Tony de Dachter bijvoorbeeld, hè? Dat is toch een figuur toen dat ik geschreven heb, waar Van Barneveld net in opkomst, dat jaar waar hij ook voor de eerste keer gewonnen, zodat ik net op dat moment goed met die buurt. Goesjes zitten, aan die goes trillend van de zenuwen, de peelcatch af op de embassy-beker, recht op de achterdeur af, mevrouw Barney doet op het niet de deur open. En de koes met één piel in de tuin en hen kapot in de goeie. Tatoeages en ruige knoepers die daar staan hebben, die dan niet bang zijn voor een glaas bier en ook nog hartstikke goed one-handed dan eet die goezen. Hè. Ja, en dan is het toch meer het spel, joh. Dan kijk je naar de televisie en dan baseer je daar je tekst en ook een figuur op, ja. Dachter ben ik geworden in mijn stamcafé, een losse pols. Weet dat de cafébaas op zekere dag een dagbord heeft opgehangen en veel met de heerlijke veen en overtje goes haaien, dan hoeft de helft van de café het ziekenhuis. Truus met mijn vrouw en ik, we zien ook wel eens van alles en dan hoeven we met elkaar aan te kijken en dan schieten we in de lach en dan is dat, hebben we wat gezien wat misschien alle mensen nog net niet gezien hebben of ja, we zijn gevoelig van die dingen, zeg. Maar bij Tony de Dachter moest ze opkomen met een meisje aan de arm. Dat kost niet anders. Ja, zeker, oké. Toen nog een gouden tip gehad van hem, die zag van, dan moest met een meisje komen. Ja, dat knippen we eruit, want het gaat over hem. Ja, heb ik dat gezegd? Ja, dat heb je gezegd, ja. Oh, ik kan me niet herinneren. Ja. Nee. Ik ben gestopt met roken. Maar ik moet zeggen, het gaat al steus. Stukken beter. Ja. Ja, de lachs niet voor niks erover, maar. Ik mocht er nog gestopt met roken. Oh, dat ging even dicht. Een hel. Een hel. Die hele familie ondersteboven. Als ik gegeten had, moest ik direct opruimen, afruimen, want als je dan gegeten had, dan rookte je dus. Het is me gewoon gelukt, ik ben er toen een jaar of... Wie lang is dat geleden, Truus? 15, 16 jaar geleden mee gestopt. Fijn dat die met gekomen is. En een appel en een glas water. En een appel. Heel leuk stukje eruit is dat de dokter zegt van je moet je een kuur volgen van fruit en water. En dan... Dat is dat theatrale dan weer, dat ik dan, dat spul dat ik dan ook echt heel misselijk weer van die paar appels en een glaas water heb. Appel en een glas water. Appel. Wie actueel een buurt kan zien, bewijst Ton Donders in zijn act Boer zoekt vrouw. En ik voor de camera, ik zeg, ik ben Toon, ik ben 50 jaar en ik zoek een Hanemag-tractor. Met veurenwielaandrijving. Dat hele verhaal van Boer zoekt vrouw is eigenlijk opgehangen over een heel bekend mupje. Van boer zoekt vrouw met tractor, foto met tractor meesturen. Die grapkindje eerder rijden. Opnieuw! Ik weer voor de camera.
Zeg, ik ben Toon. Ik ben 50 jaar. Ik zoek een vrouw met een Hanemarkt-traktor. Dus, en dat is ook, denk ik, het sterkste uit het verhaal. De rest is, ja, er zitten een paar leuke dingen in, maar... Ik woon net bezig in de verkenstal. En toen hoorde ik man tegen Yvonne Jasper zeggen... Daar in de verkenstal, daar zit hij erin, hè. Die met de patje op, dat is ze. Wiert is een harde taal. Hè. En daarom zit het zo goed in. Hè. Dat is echt kort en kotsmuug. Dat is echt, ja, dat is die taal, hè. Wegen een mondje of 6 terug. 50 jaar geworden. Hij mam, ik voor me de verjaardag opgegeven. Bij boerzoekvrouw. Ik zeg, mam, waarom? Ja, zag ze, ik ben echt kotsmug. Oh, oi happy. Ja. Ja, als je... Dat wordt echt een Maar ik zie 2 ooie hippies. ja, goed, de andere is... heeft vroeger in een bandje gespeeld, geloof ik, of zo. Hi. Wat is je druk, zeg. Was net zo druk als op het eerste Pinkpopfestival. Dat kan vallen en het kan niet vallen, hè. Want het is de herhaling die in het begin van die buurt zit. Tot 3 keer toe op hetzelfde terug te komen. Dat is... Hi. Wat is je druk, zeg. Maar de humor van No is... ja, de snelheid van de buurt. Sneller. En daarom is net ook de hippie... is net ook hier langzaam gemaakt... om dat echt te doorbreken, hè. Voor gewoon... ik moet mijn eigen ook dwingen voor gewoon... als dat ik dan 11 minuten gebuut heb... en ik heb een hele buurt niet gedaan... dat is dan jammer. Zo woon ik in een bejaardenhuis. Nou, de eerste dag dat ik op mijn kamer zat, kwam de zuster en zei, hi, happy Toon. Ik zeg, peace, man. Ja, zag ze, ik meen je dat te roken weer. Ik ben gewoon. Ik zeg zo, qua cabaret en qua buurt, dat is een groot verschil. Hè. Dat is een groot verschil, want dat zo, als je vroeger bijvoorbeeld je Major Kees van Vliet had, dan had je eigenlijk een soort buurt. Maar het cabaret, is dat niet meer. Hè. Daarom is het ook leuk dat de buurt eigenlijk toch een beetje ons eigen Limburgse dingen blijft. Ja. Dat de chauvinisme van ons, van welke plaats hij nog komt, ja, wat de taal Limburgs is. Hè. Ik zeg altijd zo, en dan de buurtreders, dat zijn de Limburgse cabaretiers. Hè.